Ze staan al weken op nummer 1 in dit programma, maar we weten eigenlijk nog heel dan niet van de hangouts. Douwe Talma die zocht ze op in de popbunker van Ljouwert. We treden regelmatig op. We hebben verschillende festivals gedaan, waaronder het Dobberfestival in Koudem. Dat is heel leuk om te doen. Het Straatfestival Leeuwarden. Dus dat soort dingen eigenlijk. En dat zat vroeger bij de Bullies. Ik zat vroeger bij de Bullies. Daar kennen de 70-plussers daarvan. We zitten bij de Bullies. Ja. Dus, maar we verder nog horen mensen die tussen band die ooit in een hoge band spelen of zouden we hem kennen? Ja, ja, wat ze me daarvan kennen weet ik niet. Maar, Wat voor band wie dat? de Klit. In de Rebound Boogie Band. Ja, deze jongens die spelen allemaal al jaren en jaren. Ik denk dat ik met Eind al een jaar of 20 speel. Hendrik al zeker een jaar of 20. Het is allemaal in verschillende combinaties. De alcoholconsumptie is binnen overeenkomstig, dus daar vonden we elkaar ook wel in. En wij gaan het noemen So Hard to Find nou oer. Ja. Het gaat over een man die het een tijdje alleen probeert en dan werkt dat niet helemaal. En dat hij toch graag wil dat ze terugkomt. En wie dit het beste noemen, waar je hem dachten van daar hebben we nou een videoclip van gemaakt of zo? Of hoe is dat? Het is mij er gekomen dat we die steek gemaakt hebben, verspreid hebben en dat je daar reacties op krijgt van welk nummer ze het leukst vinden. En daar was dit één van in ieder geval. Maar wij spelen je maar hier? Alleen in Friesland of heel Nederland of zelfs Europa? Hoe moet ik me dat voorstellen? Nee, voornamelijk Friesland. En in de buiten, het beeld. Ja. En, maar veel op festivals. Ook wel in kroegen. Het publiek is overal in wezen hetzelfde. Had je nou 20 keer in Friesland spelen of 20 keer de buiten. Ja. Dat maakt mij niet zoveel uit. Je mag net zozeer de ambitie om nou zo nodig buiten Friesland. Nee, dat denk je altijd maar dat het er beter en mooier en prachtiger is. Maar dat kan, maar dat hoeft niet. Door slips het liefste thuis. Nou, dat vindt zijn vrouw. Ja, nee, absoluut. Ja. Jou niet dan? Nou ja, jong wel. Ja, jong wel, maar hoe is... Dat is niet. Hoe is die even net? Hoezo niet? Nou ja, dat lijkt een beetje op mijn moed. Oh ja. Nou, dan hebben we de andere keer wel eens even over. Nou, zover ik weet heeft Hendrik en altijd skildert en altijd speelt op drums. Gilliam is altijd bassist geweest. Eindter, dat trek ik mijn hele leven met op. Dat is de ultieme zanger voor deze band. Martijn is een rock'n'roll gitarist, dus beter kennen we ons niet wensen. En voor de rest zit ik het lawaai erheen te skopen. Alles 90 joen oefenen ze dus in de popbunker, de hangouts. Dat stelt je diehard muzikanten bij elkaar. Kijk. Dus verslag jouw Douwe Talma trof eind de Bijlsma in de wc hoorn met deze rare rituelen. Het wie u zal een beetje opvallen dat er wel wat op Mick Jagger lieken. Zo dit ritueel er wat mij te krijgen, hè? Die Afrikaanse knijperkleuren. I can't get no... Ja, en nou worst